Ronnie Vreeman heeft zo haar eigen manier om zich te ontspannen. Vorige week had ze niet veel tijd om te schilderen. Ze volgde haar man op de voet, ook tijdens die raadsvergadering waar haar man een motie van afkeuring aan zijn broek kreeg. Ze blijft hem steunen, door dik en dun. Hij heeft het heel goed gedaan. En ik hoop dat hij ook zo blijft doorgaan in zijn leven. Maar het kost hem wel zijn kop hier. Ja, maar dat maakt niet uit. Maar ze vond het wel een zware week. Met name omdat ik Ruud gewoon heel goed ken. En wat er over hem gezegd werd, dat is echt het tegenovergestelde van wat hij is. Noemt u daar eens een voorbeeld van dan? Nou, vertrouwelijkheid, integriteit, geen spelletjes spelen. Dat komt gewoon niet in zijn vocabulaire voor. Ruud Vreeman had in zijn optreden vorige week iets ondoorgrondelijks. Hij liet in de publiciteit niet zien wat het hem deed dat hij weggestuurd werd. Nou, ik weet het niet. Ruud staat gewoon voor zijn zaak en daar staat hij voor. En als er oneerlijkheid in het spel is, dan ja. Is die koppig? Ruud is helemaal niet koppig. Nee, helemaal niet. Want het grappige is dat mensen een beeld van hem hebben. Hij kijkt nors, maar dat is gewoon zijn uitdrukking. Ik zeg ook vaak, doe die mondhoekjes eens omhoog. Maar dat heeft niet te maken met zijn humeur. Dat is gewoon een uitdrukking van zijn gezicht. Toch had Vreeman tijdens zijn burgemeesterschap soms ook reden voor chagrijn. Bijvoorbeeld toen hij bedreigd werd. En dat had thuis ook de nodige gevolgen. We begonnen eigenlijk hier met de tuinen waren open. Allemaal, we konden gewoon doorlopen. Nou, dan gebeurt er iets. Dan komen er hekken, camera's, politie voor de deur. En dat is wel jammer. Is het achteraf tegengevallen, de periode Tilburg? Nee, absoluut niet. Dit is gewoon een politiek incident. Maar er is meer dan alleen de politiek voor ons. Eerst twijfelde Ronnie Vreeman over dit interview, maar ze besloot toch mee te werken. Nou, om dit ook eens te kunnen vertellen van mijn kant. Want we horen allemaal maar hoe Ruud erover denkt. En ik had er eerst ook wel moeite mee, want ik wil helemaal niet op de voorgrond. Maar ik lag in mijn bedje en ik dacht dus, nou, eigenlijk moet ik het wel doen. Ook ten opzichte van de mensen die ons zo goedgezind zijn, om te vertellen dat wij ook van hun houden.